Reetrietcoach Hildert Annema van de BAM-ploeg is leuk op de KNSB. Nevens Annema had het reetrietboen net genoeg dien om Tialf dit weekend vol te krijgen. Benammen bij de 5 kilometer op Vreed en de 10 kilometer van Juster wien de tribunes voor het grootste pad leeg. Goed 150 bedrijven uit Nederland gaan oren week op handelsmissie naar Brazilië. Uit Friesland doggen onder een Paak uit Balk en boordebouwer Boornstream uit Jensemai. Het is de grootste handelsmissie eer. Deze stiert onder leiding van minister Liliane Ploemen van Buitenlandse Handel en Ontwikkelingsgearwerking. Het boom van Frieske vogelwachten maakt het hem grote zorgen over het aannemende animo om een naaizorg te doen. Benamen hield iets strengere regeljouwing zo de vrijwilligers dwars zitten. Het BFW viert Joet het 64-jarige jubileum in Jennewoord. Goed 200 kunstenaars haar oormelden voor het nieuwe Omroep Friesland tv-programma Muze. In dat programma, dat maken we in operatie met het Fries Museum, wordt zocht naar nieuw Fries kunsttalent. Een professionele jury zal nou een eerste selectie maken uit alle instuurings. Joen en vannacht zo nou en dan wat ruim bij een gratis zon. Morgen meest bewolkt, maar in de middag komt de zinnen erbij, het wordt dan 10 graden.